Wil je een toekomstbestendige onderneming? De nieuwe Business Agenda brengt je aan de hand van 7 agendapunten naar een nieuwe economie. Agenda punt 6. Biodiversiteit. Voor veel ondernemers zijn biodiversiteit en ecosystemen lastige begrippen. Het zal wel over natuur gaan, denken ze dan. Maar wat heeft mijn bedrijf daarmee te maken? Nou, heel veel eigenlijk. Een grote biodiversiteit betekent dat er veel verschillende soorten planten en dieren kunnen gedijen in een bepaald gebied. Zo'n gebied heet een ecosysteem. Dat kan groot of klein zijn. Van een vennetje in een heidegebied tot een tropisch oerwoud of een oceaan. Als een ecosysteem in evenwicht is, groeit, bloeit en krioelt het leven vrolijk door. Een stabiel ecosysteem met een florerende biodiversiteit levert onder meer schoon water, frisse lucht, hout en allerlei voedsel op. Het belang van biodiversiteit is eigenlijk niet in geld uit te drukken. Economen die dat toch doen, schatten dat de waarde van deze ecosysteemdiensten in de duizenden miljarden euro's per jaar loopt. Zonder bijen geen bestuiving, zonder bestuiving geen fruit. Dus zelfs als je niks geeft om vlinders, walvissen of tropische varens, is het nog belangrijk om ervoor te zorgen dat je als ondernemer bijdraagt aan het in stand houden van de natuurlijke rijkdom in de wereld. Dat kan al heel klein, met een groen dak en een insectenhotel op je bedrijfsterrein. Maar denk ook groot. Wat kun je doen om ervoor te zorgen dat de oerbossen en de oceanen veerkrachtig blijven? Hoe je dat doet? Dat en meer lees je in onze nieuwe businessagenda op www.nieuwebusinessagenda.nl.